onlosmakelijk met Griensveen verbonden. Het spoor. Ik zie een bruutje lopen. Een bruutje. Een bruid in de pluktuin van Griensveen. Het grappige is, we waren net bij het Broedspartoes en toen reden ze net weg. En toen zei de fotografe tegen ons van, ja, ze gaan foto's maken in de pluktuin van Griensveen. Oh. Vinden jullie dit oké? Ja, ik vind het eigenlijk oké. Ja, oké. Dan is het goed, hè? Ja. Nee, top. Jij mag in dit pad eventjes gewoon op en neer gaan lopen. Ja. En ik maak het. Goedemorgen. Goedemorgen. Hallo. Hallo. Sorry, wacht heel even, Lino. Ja, dit hoort er natuurlijk ook gewoon bij, hè? Dat is zo. Prachtig, hè? Ja, fantastisch. Ja. Fantastisch. Speciaal voor jullie. Mogen wij heel even, want we waren net al. Ja, die Ja, we auto. hebben het gehoord, we ja. hadden het gehoord, ja. Ja, onze auto is nog niet bestickerd. Dus onherkenbaar als zijnde de reportagewagen van onderweg. Kennen jullie het programma toevallig? Nee. Maakt niet uit. Ik zal maar eerst even... Ja, dit is voor de fotografen natuurlijk. Ja. Leuk hè? Ladies first. Ja, hi Margot. Margot, Bas. Hoi, Lino. Hi. Lino. Lino. Wat een leuke naam. Ja, hè? Lino. Klinkt Italiaans. Ja, Ja. klopt. Zegt Is iedereen. het dat ook? Niet. Oh. Zevenums. Oetzerum. Oetzerum. Oh. Ja, Oetepiel. Ja. Ik dus, niet. Nee? Nee. Dus ik ken met dich plaatkallen. En met dich? Ik versta het, maar ik praat het niet. Margot, waar kom jij vandaan? Ik kom uit Druten, dat is bij Nijmegen. Dat weet ik. Aan de Waal. Dat weet ik. En jij uit Zerum. Je weet hoe ze mensen uit Zevenum noemen, hè? Margot? Nee, met de carnaval. Oh ja. Maar jij bent er nooit met de carnaval. Iets van, Ze staan ook op de auto. ja, ezels. Ja. Ja, daar ben je er. Oh, daar ben ik al. Ja, ik denk dat het een of ander woord. Zijn jullie al getrouwd of gaat dat nog gebeuren? Het gaat Moet nog nog gebeuren. Straks. Ja. Straks. Is het schema heel strak? Ja. Wij hebben maar 10 minuutjes nodig. En in die tijd kan de fotograaf... Hoe heet je? Suzanne. Suzanne. Kan Suzanne gewoon haar werk doen? Ja. En dat zorgt straks in het album natuurlijk voor Een aparte ja. fotocollectie. een aantal aparte foto's. We hebben dit ooit al een keer eerder meegemaakt. Dat was op de Hei in Venlo. Ja. Dat leverde echt fantastische foto's op. Dus niet zozeer om dat wij erop staan, maar omdat jullie erop staan. Maar hoe hebben jullie elkaar leren kennen? Jij uit Druten, jij uit Zevenum. Van de studie. Ja. Studie biologie. Ja, in Nijmegen op de Radboud. En toen ik begon in 2014 met studeren. En ik studeerde al 3 jaar. Ja. En toen, En toen kwamen we elkaar in de kroeg er tegen. Ja, en hij stond daar een beetje verdrietig. Oh, En ik dacht, hallo, we moeten wel vrolijk zijn. in de kroeg moet je vrolijk zijn. Ja, Ja. dus ik sprak hem aan van, hey hallo, waarom sta je hier zo verdrietig? Oh, wat cool. En nou ja, toen was... En toen zei ik, ja, gisteren is opa dood gegaan. en toen... Dus daar stond ik even over na te denken. Ja. Toen zei je, Oh, sorry. sorry. Ja, en een maandje later, toen deed ik precies hetzelfde. Toen stond jij een beetje in dezelfde kroeg. Ja. Toen zei ik, hey, hallo, het moet hier gezellig zijn. Een beetje lachen alsjeblieft. En toen zei jij, ja, mijn vader... Ja, die was toen ziek, ja. ja, mijn vader is ziek. Ik Ja. zeg, oh, nou, sorry. Nou, en daar is het eigenlijk begonnen. Ja, Ja. en toen hebben we 3 jaar lang gewoon gekletst en gepraat. En op een gegeven moment Ja, was het aan. was het aan, ja. Ja. 3 jaar. Na 3 jaar was het aan. Ja, ik had toen een andere relatie ook. Oké. Rustig wachten, hè. Rustig wachten. Ja. Wat een gaaf verhaal. Leuk, hè? eigenlijk. Ja, Dat jullie al een steun voor elkaar waren en dat jullie elkaar Een zagen. soort van, ja, we Ja. waren een lach eigenlijk Ja, weer. ja, ja. Afleiding, ja. Ja, dat is echt een verhaal, dat heb ik nog nooit gehoord. nee. Maar ook super cool dat jij op de man afstapte. En dat jij... Ja, dat doe ik gewoon. Ja. Ja, hallo.
Ja, spreekt gewoon, dat hè? doet ze nog steeds. Ja. Hallo, is Hallo. dat dan? Als je met elkaar trouwt, en dat gaat vandaag gebeuren, Gaat gebeuren. nog niemand natte voeten gekregen? Zo van, Nee. nee? Nee, Jullie we doen weten het echt heel zeker? vrijwillig. Ja, jullie hebben ook lang genoeg geoefend, hè? Ja, eigenlijk wel. Ja. Hoe vullen jullie elkaar aan, Margot? Nou, Qua karakter? ik ben heel erg een controlfreak. Ja. En ik hou van plannen en structuur. Oh my god, dus dit is echt even Ja, dit nu... is Dit is een test. een test, maar het Ik gaat vind dat je het goed doet. Ja. En Lino is heel erg van, we zien het wel. Ik vind dit heel leuk. Ja, Ik jij denk van, vindt ja, het, laten we ja, gebeuren. nou, ik vind Ja. het ook leuk. Oh, gelukkig. Maar daarin, vullen we elkaar heel erg aan. Lino heeft allemaal de gekste ideeën. En ik zorg er dan voor dat het zeg maar wel kan eigenlijk. Ja. Ja. En in emoties zijn we precies omgedraaid. Ja. Dus in emoties ben jij juist heel uitgesproken Ja. en het kan niet op. En dan ben ik juist, doe maar rustig, je kalm. Ja. Ja. Dus Ja, dat klinkt als een goede match. Dat zijn wij ook. Ja. Zo. Nou ja, je moet elkaar wel aanvullen natuurlijk in een relatie. Ik vind die schoenen echt mega, man. Ja, hè? Die zijn echt fantastisch. Ja, en mijn schoenen dan? Hij draait niet allemaal om jou. Hoi. Dan moet ik altijd aan de bruid even vragen, heb je ze al, ik herken dat namelijk uit mijn eigen heel lang geleden situatie, dat die schoenen die waren echt killing. Heb je ze ingelopen een beetje? Ja. Nee, is eigenlijk best goed. Ik loop niet zo vaak op hakken, Uh-huh. maar dit gaat best goed. Heb je een alternatief? Ja, heb je zeker. backup schoenen? Ja, voor Voor het het feest. dansen. Ja, vanavond. precies. Dansen. Ja. Dan heb ik gewoon een sneaker. Oké. En er is is dat de Dat druk? is mijn zusje. Is dat jouw zusje? Dat is mijn zusje. Ja, wij lijken niet zoveel op elkaar. maar Totdat het ze is- beginnen met praten. Ja, Dan, ja, dan hoor je het wel. Ja. Ja. Hey, en is zij de hofdame, de ceremoniemeester? Nee, dat is zijn zusje. Ja, maar we hebben 2 programma's die naast elkaar lopen. Dat is nog een heel gezelschap. Oh, er is nog een bruidspaar. Wat Nee. Maar die alle daggasten die gaan los van ons naar de locatie waar we gaan trouwen. Aha. Dus daar moet iemand zijn om ze allemaal te verzamelen en welkom te heten. Dus Dat mijn is jouw zusje, zus. die is nog waar we net waren. En dan moet iemand hier ervoor zorgen dat de sleep perfect ligt en Ja. de broodjes bij de hand. Ja. Suzanne, zijn ze een beetje makkelijk? Ja, ze zijn hartstikke makkelijk. Ja. Omdat Margot zegt dat ze nogal, ik weet niet precies wie het zei. Ik was de controlfreak. De controlfreak. Ah, gelukkig dat jij het zegt. Maar zijn ze makkelijk om te fotograferen? Ja, ze zijn hartstikke makkelijk. En het was vanochtend ook al zo Ja, was eigenlijk heel goed. relaxed. Ja. En de planning was gewoon meer dan voldoende. De planning, hè? Ja. En ze zijn gewoon lekker zichzelf. Dus hoe gekker zij doen uiteindelijk, hoe leuker ik het vind. En hoe meer gekkigheid er op een dag gebeurt, Ja. hoe leuker ik het vind. Maar Dus, zullen we dan nu gewoon maar zeggen dat jij ons gebeld hebt om hier op... Nee, alle gekheid op een stokje, want al onze ontmoetingen zijn spontaan. Maar in Griensveen had ik al zoiets van, oh wat jammer, want jullie reden net weg Ja. toen wij aankwamen. En toen hebben we even aan Suzanne gevraagd van, waar gaan ze dan heen? Ja, naar de pluktuin in Griensveen. En toen viel het kwartje bij mij nog niet, maar toen reden we net richting IJsselstein. Toen dacht ik bij mezelf, we kunnen eigenlijk wel even naar Griensveen rijden om te kijken waar ze precies aan de gang zijn. En zo is het, zo is het dus gegaan. We kregen het net te horen en in één keer, ik hoor auto, ik denk, nee, niks. Op een gegeven moment zie ik die plopkap over dit ding uitkomen. Ik denk, hé, volgens mij hebben ze het gevonden. Ik hoorde net iemand, oh nee hè, roepen. Wie was dat? Ik zeg niks. Nee. Ik weet niet wie dat was. Oh, dat was Lonneke. Hé, maar jullie zien er allemaal prachtig uit. Dank. Heb jij het heel traditioneel uitgezocht met familie? Ja, met mijn moeder, mijn zusje en 1 vriendin. Oké. Oeh, dat zijn wel heel veel kapiteins op het schip, hè? Nou, 3. Ik vond dat wel leuk. Ja? Ja. Was je er snel uit? Nee. Het was een lange dag. Nou, wel in 1 keer. Maar Mhm. ik heb wel 15 jurken denk ik aangehad. En de hoeveelste ongeveer was deze? Deze was een van de laatste. Oh, toch? Ja. Oké. Wil je een mouwtje of wil je dat niet? Wil je dan dun? Wil je wat breder? En ik dacht de hele tijd,
En toen zei die vrouw op een gegeven moment, nou weet ik wat jij wil. En toen ging zij nog 4 of 5 jurken of zo pakken. En toen vroeg ze van, en wat vind je van deze? En toen zei ik vind ze allemaal waanzinnig. En dit was daar één van. Nou, het is een plaatje. Dankjewel. Hebben jullie nog, ook volgens een bepaalde traditie, apart geslapen vannacht? Nee. Nee, ja, wij zijn 7,5 jaar samen. We wonen al 5 jaar samen. Dan zou het toch, ja, vind ik toch een beetje gek. Dus er was geen deurbelscène? Nee. Okay. We hadden een soort van. Jawel, ja, Jawel, we hebben apart van elkaar hebben we de kleren aangetrokken. Dus ik ben nog wel traditioneel haar met de auto op komen halen. Kijk, laatste vraag en dan kunnen jullie weer verder. Dan kun je terug in je planning, in de focus. Ik in je voel hyper. het. Net een rustmomentje eigenlijk. Eigenlijk was het mijn moment natuurlijk aan shinen. Maar Ja. Laatste vraag, ja. Laatste vraag. Wat was het eerste wat jij dacht toen je haar zag vanmorgen? Oh, daar ben ik zo benieuwd. Schitterend. Ja. Ja? Ja, dat is het. Ja. Schitterend. Ja, ik vind jou ook geweldig. Nou, ik ook. Dankjewel. Ja. Ik ook. Ik vind het echt heel goed uitgekozen. Hele goede match. Ja.